Ik ben staatslid namens de SP en woordvoerder jeugdzorg. Ondanks dat echt alle statenleden hier een keurige uitnodiging hebben gekregen, zijn er maar heel weinig gekomen. Ik zie er eigenlijk geen, behalve dan van de SP, en ik vind dat ontzettend jammer. Jeugdzorg gaat niet om grote stapels papier, om rapporten en allerlei intelligente onderzoeken en statistieken van dure onderzoeksbureaus. Jeugdzorg gaat in eerste instantie natuurlijk om de zorg voor Michael, om de zorg voor Jeffrey, om de zorg voor Chantal, voor Priscilla en voor al die anderen die ik hier niet op kan noemen. En jeugdzorg gaat natuurlijk over de zorg die jullie die kinderen geven. En het is onacceptabel om te zien dat de plannen die nu al in werking zijn en de plannen die nog gaan komen van dit kabinet, maar ook van deze provincie die weigert om daarin de bezuiniging te compenseren of daarin tegemoet te komen. Het is onacceptabel dat die zorg voor Michael, voor Chantal, voor Jeffrey in gevaar gaan brengen. Want jongens, het gaat om deze kinderen. En het gaat om de gezinnen en het gaat om de ouders. Het gaat om jullie en dat jullie goed je werk moeten doen. Vandaag is geen actiedag, vandaag is het een mini-manifestatie. En we hebben er bewust voor gekozen om niet hier met honderden of met duizenden dit plein te bevolken. Nee, het werk gaat door. En van Rubicon, van Mutsarts, Oort, van Sonar, van Willemskrikker, van Bureau Jeugdzorg, van cliëntenraden, van ouders en kinderen zijn hier mensen aanwezig. Een select gezelschap die u, politici, die hier zijn en ook binnen zijn, precies kunnen vertellen hoe het ermee staat. En wij komen hier geen klaagzang houden. Dit is het provinciehuis en wij weten dat die provincie een belangrijke rol speelt, maar geen allesbepalende rol. Maar vandaag hopen wij een stuk luisterend oor te krijgen. En mensen, daarbij wil ik het laten. Wij hebben dus vandaag geen actie, nee, we hebben een mini-manifestatie. We staan hier niet met duizenden omdat het werk doorgaat. Want je laat geen kinderen in nood. Dus... Het lijkt me een hele duidelijke taal. Er is vandaag nog iemand die ook iets wil zeggen en dat is Guido. Kinderen die in een crisis wonen, die kunnen 28 dagen in die crisis zijn. Maar in plaats dat zij dan op een dringende, ze moeten dan dringend verder geholpen worden, kan niet. Ze moeten terug naar de plek waar het toch onveilig voor hen is. Dan merk ik heel goed dat medewerkers van die kinderen helpen die seksueel misbruikt zijn, dat die nu nog de kinderen niet alleen individueel, maar ook systeemgerichte hulp kunnen aanbieden. Dat zij zeggen van luister, wij kunnen die hulp wel nog aanbieden, maar we hebben veel te veel tijd tekort en we moeten heel vaak ook een nee verkopen. Ik wil graag het woord geven aan Andy Dijkstra. En daarom vind ik het goed dat we hier vandaag staan, eigenlijk met name om het geluid te laten horen dat wij het hier niet eens mee zijn en dat er naar ons geluisterd zal moeten worden. Om die jeugdzorg, in ieder geval papieren werkelijkheid, die niet klopt. Maar die werkelijkheid die wel klopt, ja, die ligt bij ons, die liggen in onze verhalen, in onze ervaringen. En ik hoop dat we die aan de politiek heel snel duidelijk kunnen gaan maken. Want van papier jongens, daar worden we niet beter en niet slimmer van. Dankjewel. Waar het om gaat is dat op dit moment alles vanuit de financiële kant benaderd wordt en niet vanuit de inhoudelijke kant waar het in de zorg en met name de jeugdzorg om draait. En daar gaat het om. Dat is het punt waar het om draait. En dan laat je ook zien dat je hart hebt voor jeugdzorg en hart voor de werknemers die in die sector werken. Daar wil ik het even beladen. Hij is hier helaas niet. Dat is ontzettend jammer, want we hebben hier 1800 steunbetuigingen van met name jeugdzorgmedewerkers die massaal de petitie Hart voor Jeugdzorg hebben getekend. Wij hadden hier natuurlijk graag overhandigd om te laten zien hoezeer het leeft onder jeugdzorgmedewerkers, maar ook hoezeer het leeft onder al die sympathisanten en mensen die solidair zijn met jullie en zeggen van dit kan niet gebeuren. Hier teken ik ook voor, dit mag niet gebeuren. We stonden hier vandaag voor het provinciehuis met de actie Hart voor Jeugdzorg, met jeugdzorgmedewerkers, cliënten, belangstellenden en belanghebbenden. Om te protesteren tegen de maatregelen die genomen worden. Zoals het er nu naar uitzien, de plannen die er nu al liggen en de plannen die nog op de plank liggen, wordt op de Limburgse jeugdzorg bezuinigd met een percentage van 35%.
En je moet je eens voorstellen, gaan naar Philips en zeggen van, gaan jullie even in 4 jaar 35% bezuinigen? Dat is natuurlijk niet te doen en dat kan ook niet zonder dat er nadelige gevolgen zijn voor de kwaliteit van de jeugdzorg. Het is op dit moment al zo dat er jongeren weggestuurd worden omdat er simpelweg geen plaats of geen geld is om ze te helpen. Dat kan natuurlijk niet. De jeugd is onze toekomst. Het gaat niet om de grote cijfers en de statistieken en de chique rapporten. Het gaat om de zorg voor Michael, de zorg voor Priscilla, de zorg voor Jeffrey, voor Kim, voor Chantal en voor al die andere kinderen en gezinnen die op deze zorg zijn aangewezen. En daar moeten we een vuist voor maken. Daar gaan we ons ook ontzettend hard voor maken. Want we moeten niet hard zijn voor jeugdzorg, we moeten er hard voor maken.